Telt allemaal mee. Dus in de laatste ronde moet je daar niet meer zijn. Want dan gaan ze zeker niet meer wachten. Dus in elke positie, elk plaatsje dat je afgedwongen hebt, dat wordt naarmate de wedstrijd vordert zo belangrijker. Op voorwaarde dat je genoeg in de tank hebt natuurlijk. Welles en Simonek op 22 seconden. Klaas van Tornhout met de val, na de val, op 32 seconden. Daar zien we Dieter van Tornhout. Ja, die doet nog tegen, Dieter. Ja, volgende week zonder, hè. Hij moet erbij zijn, hè. Zal er wel bij zijn, ongetwijfeld. Zolder op tweede kerstdag. Dat wordt ook een formidabele happening. Ging er op de omloop van Terlamen. Waar het parcours nog een stuk lastiger geworden is. Hè? Twee hellingen erbij. Zelfs voor de Heilige Sacramentshelling nog een opstekertje. Om het nog wat lastiger te maken. Ook hier dus een paar extra bochten. Om als het tempo te hoog is, toch nog wat veiligheid in te bouwen. Met andere woorden, het tempo er helemaal uit te halen. Albert moet daar een gaatje laten, zagen we al een bos. Duik richting materiaalpost. Weer binnen. En dat doet Pauwels niet. Albert ook niet. Nijs heeft daar wat lengte gekozen. Hier wisselen en naar Renaat. Ja, en het belet hem niet om nog op kop uit die zone te komen. Tenzij Pauwels daarvoor past. Maar dat gebeurt niet hoor. Pauwels hield eigenlijk een beetje diplomatisch de remmen dicht. En nestelt zich in het spoor van de Belgische kampioen. En Paul die zat hier uitgebreid van ja te knikken. Diplomatisch. Ja, natuurlijk. Pauwels, als hij één trap zou gegeven hebben. Maar dat kereltje, dat is, dat is zo slim waar dat het van opgestoken heeft. Ja, zelfs van zijn papa niet, denk ik. Dus als hij daar van de Jos. Ja, van de Jos. Als hij daar getrapt zou hebben, zou hij automatisch op kop gekomen hebben. En dat wil hij niet. Dus hij wil dus Nijs op kop laten rijden. Hij wil lekker in die tweede gunstige positie zitten. En hij kan op het wiel rijden, hè? Dat zagen ze al van toen hij een jaar of zeven was. En of het is geschreven, in Nederland ging crossen. Daar kon dat namelijk. En daar won hij dan al meteen. En voelde hij zich meteen thuis in die kleine wereld van de cross. Maar hij deed het ook uitstekend op de weg. Versloeg een aantal keer Johnny Hogerland. Jawel, en hij zegt zelf ook dat hij dus... als het raar zou zijn dat Stibar ooit zou doorbreken op de weg... Hij is zelfs beter, durft hij te vertellen. Nijs, die er een beetje gradueel de pace oplegt. Steeds dat tempo wat hoger legt, heb ik de indruk. Renaat. Ja, nog altijd Arnouts knap in derde positie. We staan bij de ploegleider van Bart Arnouts. Richard Groenendaal. Arnouts, daarnet met die versnelling. Is dat dan wel het ideale moment? Het was meer uit noodzaak, want Bart is met gewone banden gestart. En de omstandigheden nu zijn in één keer verslechterd. Dat hij echt wel naar Rino's moest overstappen. Ja, en als hij de laatste van de groep bleef hangen en dan wisselen, dat is wel een heel groot risico. Dus dat was het beste wat hij kon doen. Met andere woorden, het was gewoon om te wisselen. Het was voor zekerheid in te bouwen om te wisselen, ja. Het wordt al maar meer Formule 1. Hè? Het is daarnet ook aangehaald door onze commentatoren. Ja, de verschillen zijn heel klein. Er rijden hier gewoon zes absolute toppers voorop. En ze rijden hier als razende door de bossen. Onder deze omstandigheden, ja, dat is bijna niet te doen. Het is ongelooflijk. Dankjewel, Richard Groenendaal. Nijs blijft er tuchtig de pace opleggen. Pauwels vertikt het om dat wiel helemaal los te laten. Daarnet had je de indruk dat hij een meter of 10 moest geven en dat Nijs ribbedebie was. Maar nee dus. Pauwels rijdt voor eigen volk en wordt als het ware opgezweept, opgelet. Het is die lastige bocht, de bocht van Tornhout. En Nijs heeft er bang van gekregen. Dus hij is daar bezig mee links een nieuw spoor te maken. Dus hij wil absoluut niet meer tegen die boom terechtkomen. Meeuwsen, totaal los. Beide voetjes los, Renaat. Ja, en Nijs die er inderdaad de pees op legt. En Pauwels die dan lengtes moet goedmaken. Arnouts in derde positie. Dan Albert, dan Mouret. En dan is Meeuwsen inderdaad bijna het kind van de rekening. Maar hij kan dat misschien nog rechtzetten. Daar gaat Nijs alweer naar het einde van de volgende ronde. Pauwels, iedere keer weer dat optrekken. Dat is wat de crossen zo verschrikkelijk zwaar maakt. Hè. Albert die niet meer die flitsende indruk geeft na dat voetbad. Dan in de vorige, zoals in de vorige ronden. Nee. Hij heeft dus al één pijltje verschoten natuurlijk. Hè. Dus Albert, hij is daar naar de ontketende Mouret gereden. Dus dat heeft hem krachten gekost. En voorlopig is het een klein beetje de kat uit de boom kijken. Dus en hopen dat Nijs dat tempo niet blijft ontwikkelen. En hij stopt voorlopig. Four laps to go. Nog vier ronden, dames en heren. We zijn nu over half cross, hè? Maar dat had hij al wel begrepen. Maar het is een razend interessante wedstrijd, Renaat. Ja, nieuwe valpartij, Klaas van Tornhout. Hij haakte met zijn fiets in die van Thijs van Amerongen. En daardoor is de achterstand van Tornhout opgelopen tot bijna een minuut. Waren dik 50 seconden, maar dubbele pech. Weer een val voor Klaas van Tornhout. Ja.
dan denk ik dat ook het kopje gaat hangen. Hier Dieter Bart Welles, die andermaal vecht op 20 seconden. Die komt dus iets dichter. Roep je ook met Peters, dan zagen we Zlamalik. Paulus hier. Ja, tegen wil en dank op kop gezet door Sven Nys. Sven Nys hield de benen stil. Dat kan voor Albert voldoende zijn om weer de batterij wat op te laden. Tempo iets lager als Paulus op de kop gaat zitten. En dan even die longen volzuigen en dan weer en avant. En Tommeke Meeuwsen heeft daar ook gebruik van gemaakt. Plaatsje opgeschoven. Gebruik maken van alle middelen. Meeuwsen met een imitatie van Nys. Ja, ja. Even die KBC-poot vastpakken. Krabbelen wat je kunt daar. In de hoop dat je dat nog kunt, je daaraan vasthouden. Van Tornhout is nu gepasseerd op 50 seconden. Dat is een eeuwigheid op dit parcours. Op andermaal naar het Vermeireplein. Het is de tweede van drie crossen op Belgische bodem in de wereldbeker. Na Kokzijde, hier dus Kalmthout en volgende zondag Zolder. Dat zijn drie crossen op rij. Paulus, klein gaatje, mini gaatje. Maar wel voor eigen volk op kop, niet onbelangrijk. Het sluipende gevaar stond in een krant. Paulus, Renaat. Ja, we staan bij de ploegleider van dat sluipende gevaar. Danny de Bie, Kevin Paulus aan de leiding op een ondergrond waar hij alles behalve graag op fietst. Normaal fietst hij er niet graag op, maar dat is gewoon een kwestie van vertrouwen, denk ik. Kevin rijdt in zijn achtertuin. En Kevin kan sturen zoals een van de betere, denk ik. Dus Kevin moet het ook kunnen. Het is gewoon een klik in zijn hoofd, denk ik. Leid ik daar het af dat jullie op hem ingepraat hebben wat sneeuwcondities betreft? Dat proberen we altijd. We proberen op elke renner in te praten. En Kevin heeft het blijkbaar begrepen. En, hij wacht niet, hè? Hij gaat vol op pontoor. Ik vind op zo'n rondje als hier moet je op kop rijden. Kunt je op kop rijden en kun je alleen hopen de anderen achter jou fouten maken. Dankjewel, Danny de Bie. Nys liet zich daar wel heel makkelijk wegdrummen naar plaats 4. Heel makkelijk. Meeuwsen nu opgeschoven naar plaats 3. En dan zagen we die tempoversnelling van Kevin Paulus. En dan zagen we daar een hele flitsende reactie op van Bart Arnouts. Die blijkbaar die cross en al die inspanning van gisteren nog heel goed verteert. Hè? Want hij heeft daar toch een ronde of 4 alleen gereden. Uit kijken wat de renners gaan doen. Dus, want Nys is al een paar keer naar beneden aan het kijken geweest naar zijn fiets. Is er een probleem? Hij zal blij zijn dat hij in de materiaalpost is. Want het is niet logisch dat hij ook dit gaatje moet laten. Heeft hij een leegloper? Is weer aan het kijken. En kijk, hij loert. Maar hij moet nog 200 meter rijden. Er schort wat aan het materiaal van Nys. Iedere cross weer is het van dat. Wat letten voor deze bocht. En hij heeft tegenslag. Er rijdt voorlopig niemand niet binnen. Dus is enkel hij en Moeren. Is dat Albert die zich maar niet bedacht heeft? Of wat is dat nu? Hier staat Jos Paulus rechts met dat blauwe potje. Dat is de papa van. En nu naar Renaat. In elk geval, Albert heeft van die wissel van Nys geprofiteerd om naar de vijfde plaats te glippen. En Nys is nog altijd niet tevreden. We zagen hem deftig gebaren maken naar zijn fiets. Wat er precies aan de hand is, dat gaan we zo meteen uitvissen. Nys heeft een groot probleem met zijn materiaal. Meer problemen dan met de tegenstand. Iemand moet daar wat op gaan bedenken. Gisteren was hij zo slim om vrijwel onmiddellijk in het interview na de race de schuld op zich te nemen. Het was mijn fout. Nou ja, van een ophuppertje een ketting die eraf springt. Mouret toch nog altijd bij de mensen. Bij die twee groten daar. Renaat. Ja, de fiets van Sven Nys die wordt hier duchtig onder handen genomen door mechaniciens Jos en Fons. De wielen worden vervangen. De witte tubes gaan eraf voor zwarte. Jos, welke wielen leggen jullie erop? Nu liggen we Renault 32 nu voor het moment. We zien dat Sven een beetje onzeker was over zijn materiaal. Enig idee wat er allemaal aan de hand is? Nee, dat is geen probleem. Hij had gewoon voor die witte gekozen en dan voor dat groen profiel. En nu heeft hem blijkbaar... Hij twijfelt. Hij twijfelt precies, ja. Maar ja, nu heeft hij toch eindelijk de Renault 32 gekozen terug. En dat gebaar toen hij daarnet de materiaalzone doorreed, wat bedoelde hij daarmee? Etiken zachter zetten. Daarmee weten we alles. Dankjewel. Bedankt. De Jos is terug op post. 2 maanden buiten strijd geweest. Ziek. En nu weer op zijn plek in de post. Ja, en belangrijk natuurlijk. Dus als je die opdracht krijgt,
de tubekjes iets zachter zetten. Stel je maar eens voor, het ventieltje, het japapje is bevrozen. Het zou wel eens kunnen dat het binnen de kortste keren helemaal lek staat. Dat durft wel eens blijven haperen. Crossen is teamwork. In die post, daar is echt specialistenwerk voor het moment. Zeker in deze omstandigheden. Ja, want daarnet was er ook nog eentje zijn fiets aan het afspuiten met water. En goed wetende dat het min 2 is, dus laat er daar een graadje of 2 afgaan. Dus nog altijd 0 graden daar in het woud. Wat doe je dan? Ja, dat is eigenlijk poetsen, dus met een borstel en met een vodden. Dus maar water is gevaarlijk. Dat is kantje boordje. Dus, nu ook al? Dat zou kunnen. Renat. Ja, de 6 weer in de materiaalzone, maar nog altijd mooi aan de leiding. Kevin Pauls op zijn gemakjes lijkt het wel. En hij gaat versnellen in die materiaalzone. En Arnouds heeft dat gezien. Hij moet in het gareel, even uit het zadel zelfs. Meemse dan derde positie. Albert de vierde, Nijs vijfde en Mouret zesde nog altijd. De 6 kandidaten voor de zege. En Pauls die daar heel behoedzaam de materiaalzone uitschaatste. Gaat weer demareren, gaat weer versnellen. Kwam daar heel goed uit die bocht. Onmiddellijk zag je dat typische gebaar van hem even over de schouder lonken. Nijs blijft aan het wiel van Albert plakken. Daardoor wordt dat gat met die 3 daar een stukje groter. Zegt Nijs, Albert, jij moet je verantwoordelijkheid dragen als leider in de wereldbeker. Nijs die neemt niet over. Mouret die is wellicht leeggezogen door al die krachtinspanningen van de wedstrijd aanhef. Hier wordt geland ervan. Hier wordt gekeken. En Nijs die nodigt uit. Hoe zit dat, Albert? Gaan we er samen achter? Ja, dat zal ook nodig zijn natuurlijk. Dus ik twijfel er niet aan dat die grote mannen daar achteraan, dus dat die rapper kunnen. Dus maar ze kunnen met hun pk's geen blijf nu. Dus ze kunnen rapper, dus maar het is onbegonnen werk in het bochtenrijke omgeving daar. Meusen. Hè? Hier is Dieter van Toernout. Je hebt vooraan Meusen en Arnouds. Dat zijn hoe dan ook outsiders. Noem Paubes geen outsider. Hè? Zeker niet op de dag waarop zijn trainer jarig is. Dat zal in het kopje van dat mannetje spelen. Zeker weten. De toppers zitten op plaatsen 4 en 5. Dat zijn de zware kanonnen, is overduidelijk gebleken in de vorige wedstrijden. En die weten dat daar sprintgeweld tussen zit vooraan. Pauwels is rap, Meusen is rap, Mouret is ook rap. We hebben een ronde nu van 25,4 nagenoeg. 6,54, zeer egale ronde. Hè. Je kan er een paslat op leggen. Hè. Van 6,52 over 6,54, 6,50, 6,56, 6,51. Enfin, bijna even snel. Kijk een keer hier. De man achteraan gestart. Snotneus. Grote inworting. Meusen. Niet te geloven. Mooi. Vijfde in Overijssen. Hè. Vijfde in Overijssen. Tegen de grote jongens, hè? Ja, en dan wordt er iedere keer aangehaald. Ja, maar ik moet achteraan starten. Het is onbegonnen werk om naar voren te rijden. Kijk naar de tv, zet het op en kijk wat Tom Meusen doet. Kijk ook naar zijn lichaamsbouw, hè? Smal op de heup, maar breed op de schouders. Die jongen die zit niet stil, hè? Ja, nu nog eens een keer achteruit geloerd. Jos Hendricks, zijn coach. The old coach wordt die genoemd. Toch eens even overleggen, Paul, zo zitten. Hoe gaan we dit hier klaarmaken? Ja, maar hij zegt zo weinig, Kevin, natuurlijk. Dus ze hebben eigenlijk de sleutel in handen. Hè. Dus ze hebben nu al 2 minuten naar elkaar liggen kijken. Op het asfalt hebben ze niks gedaan voor elkaar. Ze hebben wel een klein beetje de tempo onderhouden, maar dat is niet voldoende. Ik hoor Meusen die daar even vasthapert. Ik hoor het ook al zeggen tegen Kevin. Hè. Dat is zo goed als die groeten, hè? Ja. Maar die 3, kijk, er is iets gebeurd. Dus Meusen haakte in het wiel van Bart Arnouds en hij heeft problemen. En Nijs is daardoor opgeschoven. Nijs gaat nu proberen bij Meusen te geraken, maar Pauwels gaat er andermaal van profiteren om weer wat weg te rijden. Wat is dit een spannende cross. Daar inderdaad haken ze vast. Ja. In de volgende fase nog een keer. Ja, dan moet er nog iets gebeurd zijn, want daar is dus echt de ellende pas begonnen voor Bart Arnouds. Pauwels nu even alleen. Als Meusen nu verstandig is, dan maakt hij zich breed en houdt hij Nijs op. Ja, maar hij houdt zoveel van Nijs. Nijs. Meusen doet dat perfect. Hij doet dat perfect. Ja, en Nijs komt. Tempo Nijs er helemaal uit. Ja, Nijs wil dan door de diepe sneeuw gaan rijden. Dus dat lukt hem dan ook. Dat lukt. Mooi manoeuvre van Tom Meusen. Aan de andere kant laat hem ook Nijs vrij makkelijk door. Want het is niet logisch dat Nijs door die diepe sneeuw naar voren kan rijden. Maar zo zit hem in de zetel natuurlijk. Dat is ook een kwestie van power, hè, Paul. Ja, maar dat is heel, heel leuk van Tom Meusen. Om Nijs op die manier door te laten. Dat is ook een kwestie van power, hè. Je moet hem kunnen afzetten, hè. Renaat. Ja, bij de ploegleider van Meusen en Pauwels. Danny de Bie, wat Tom Meusen daaruit deed, grote klasse. Wat de Meusen doet is een heel grote klasse natuurlijk. Hij rijdt die voorlopig in een top 3 in de wereldbeker. Manneke van 22 jaar, eerste jaar prof. Chapeau.
Hij gaat misschien nog initiatief nemen, ook als zo meteen Pauls zou gegrepen worden. Als Pauls zou gegrepen worden, gaat Tom zeker initiatief nemen. Hij is zeker een lefgozer en hij gaat dat zeker doen, denk ik. Maar hij is ondertussen een paar plaatsen teruggezakt bij het verlaten van de materiaalzone. Nijs tweede, dan Mouret derde, dan Meeuwse, die een paar sterretjes ziet. Vierde, dat is geen schande. Dan Arnouds vijfde en Albert hangt er nog net aan. Zesde positie, dat zijn de zes kandidaten op de dagzegen. Maar wat wij gezien hebben, is dat Mouret met sprekend gemak opgeschoven is naar dat wiel van Nijs. Dat hij daar heel makkelijk meeschoof in dat wiel van Nijs. Bijna tegen die mevrouw daar. Dat Pauwels nu nog altijd een goede 20 meter heeft. Maar dan heb je toch de indruk dat er bij Nijs nog iets of wat meer power op zit dan bij Pauwels. Hier komt Nijs, daar zit Mouret. Mouret, daar mag hij dus niet meer uit de sprint. Die is bekwaam om tegen de allersnelste een top 10 plaats op de weg uit de brand te slepen. Nijs, Mouret, Meeuwse. Dan Arnouds en hij nam het initiatief in de ronde 2. Zoals in zijn goede oude tijd. Nou ja, zoals vorig jaar. En nu bekijkt hij het allemaal een beetje van op afstand. Ja, en er is werk aan de winkel om deze Pauwels te gaan halen. Kijk een keer hoe vlot. Dat was een zeer vlotte overgang. Spelenderwijs als het ware. Ook nog eens een keer. Is zeer vloeiend. Daar is het verschil 4 seconden. Waterbak, links Kevin. Bij Nijs ging dat iets meer stroef. Alle details tellen nu in deze fase. Kevin had een heel mooie strook afgelegd. Duidelijk zichtbaar waar hij reed. Meeuwsen neemt de kortste bocht. Albert stond wat groot op het eerste gezicht. Maar dat is zijn stijl. Albert op 10 seconden. Nijs neemt daar wat afstand nu van Mouret. Pauwels daar al aan de volgende bocht. Het is een kwestie van een seconde of 4 nog altijd. We blijven het volgen. Op het scherp van de snee. Er moet verschrikkelijk voor gepikkeld worden om hier te kunnen winnen. Renaat. Ja, de bondscoach Rudy De Bie kijkt geamuseerd toe. Hij mag nog een voorspelling doen over wat er de volgende 200 meter gaat gebeuren. Ik hoop voor niemand pech of fouten, want het is bijzonder mooi om te zien. Pauwels probeert nu het gat definitief te slaan. En Nijs probeert definitief aansluiting te krijgen. Dan komen ze in een hele mooie zone waar Van Tornot daarnet gevallen is buiten beeld. Maar Nijs die is aan het naderen. Hij komt dichterbij. Mouret die verliest wat terrein daar in dat bochtje. Meeuwse scheurt langs de boom. Arnouds, Albert, ze zitten nog allemaal in het spel. Maar voor lang nog. Hier de materiaalzone nu met Pauwels. Alle registers open. Nijs, de verbetenheid op het gezicht. Geconcentreerd in de achtervolging. Niet wisselen. Materiaal nu in orde. En dan de Franse kampioen. Gezicht op 7:30. 8 seconden de achterstand voor Mouret. Met Meeuwse in het wiel. Arnouds en Albert op 12 seconden. Afspuiten met Antigel, zegt Bert Vermeire. Dat schrijf ik op. 5 keer wereldkampioen. Recht van klappen. Nijs naar Pauwels. Mouret heeft dat gat moeten laten vallen. Wat moet Meeuwse nu doen? Zijn kansen verdedigen of blijven zitten? Amai. Moeilijke situatie. Ik zat met die Antigel in mijn kop. Dus maar in een tijd hadden ze geen carbonen velgen, blijkbaar. Dus als je met Antigel aan die velgen moest komen, ik denk dat je met twee voeten over de grond moet gaan sleuren. Om de gust op te geraken. Hier is Nijs. Die komt nu aansluiten bij Pauwels. En wat doet Pauwels nu? Pauwels gebruikt vaak zijn kopje. Die zal denken van, ah meneer Nijs, jij bent de grote man. Pak maar over, want daar komt mijn ploegmaat. Dat is een situatie die dan naar voren zou kunnen geschoven worden. Maar het was zo moeilijk. Het begint dan ook nog te sneeuwen. Dus ze zitten in volle finale. Dus er is weinig denkwerk aan te pas nu. Rijf wat zijn Nijs. Renaat. Er wordt gegooid met wielen in de materiaalzone. Zonder ongelukken, weliswaar. Vader Nijs, François, heeft daarnet een wiel netjes over de balustrade gezwierd. En dat wordt opgevangen door mechanicien Jos. Perfecte vangst. Zolang ze geen Barredootje doen, is het niks. Want die klopt met wielen. Enfin, het was maar één keer. Hij is er terug bijna, hè? Mouret, de Fransman. Bart Welles die komt hier op 40 seconden bij Dieter van Tournaut. Ja, maar ze hebben vooraan al wel ondervonden dat als ze een paar keer de pees opleggen, dat Mouret moet plooien. Ja, dat klopt. Dus maar als ze nog lang mag, dan plooit dat niet meer in de laatste ronde. Het syndroom van de laatste ronde. Mm-hmm. Of de adrenaline die je dan stuurt. Ja, en Nijs met een boos gebaar daarnet richting Pauwels rijdt voor Jan. En hij doet het nog ook, Kevin Pauwels. Onder de hamburgers en de braadworsten. Daar op een van de kunstmatige bruggen. Weer naar het Vermeireplein. En maar omkijken. Wat een nerveus gedoe, zeg. Meeuwse heeft het lastig om dat wiel van Mouret te pakken te krijgen. Albert alsmaar moeilijker om nog bij de eerste te geraken.
opgelet, Albert. Je kan hier belangrijke punten verspelen. De zevende, even snel afgelegd als de derde. 6,50. Dat is goed voor een gemiddelde van 25,6. Bijna 25,650. Even temporiseren. Alles in de slotronde? Daar ziet het naar uit. Dus, maar het is zo moeilijk, hè, zo moeilijk. Ze willen maar niet lossen. Hè. Je kunt nooit op je gemak gaan zitten. Dus je kunt nooit eens een keer nuchter nadenken. Dus, want elke seconde dat je je benen stilhoudt, dan zijn ze terug daar. Een beetje frustrerend voorlopig. Ik moet nog met twee woorden spreken voor Albert. Gisteren rustig aangedaan in die cross. In de vorige weekend zagen we dat zijn eerste dag van een dubbel bezet weekend uitstekend was. Zijn tweede dadelijk minder. Nu, door het gisteren wat gezapiger te doen, dachten we, hij gaat hier vandaag uitpakken. Dat is niet gelukt. Ja, hij heeft er wel mee bezig geweest natuurlijk. Hè. De manier waarop hij naar Mouret reed, was overdonderend. Hij komt wel weer wat dichter. Hij was de enige die daar toen die moment in staat voor was. Dus hij heeft de koers gered. Voor velen, dus maar voor zichzelf niet. Hij komt wel weer wat dichter. Omdat er vooraan toch wel ook een beetje gerekend wordt nu. Nu al alle kruid verschieten. Dat lijkt me gevaarlijk. Nijs die straks nog naar de sportman, sportvrouw, naar het sportgala wil. Ook dat wordt een hele zware reis. En Mouret, die ziet nog goed hoor. En Meuse op karakter nu stilaan. En met die aangeboren klasse van hem. Moeilijke situatie voor Pauwels. Op kop rijden. Benap. Ja, ze stormen weer de materiaalzone in en er wordt niet gewisseld op dit moment. Dat zou ook minder verstandig zijn, want je verliest er toch tijd mee. In elk geval, ze hangen ongeveer wiel in wiel nu. Pauwels hier, behoedzaam, voetje uit de klikpedaal, bocht en dan gaat hij erdoor. Nijs, Mouret in het wiel en dan ook nog Meuse. Wat kan Meuse nog? Zo meteen, Albert is nu vijfde. Arnouts die is toch gaan wisselen. Arnouts gaat hier ja, misschien zijn kansen op een podium verspelen. 12 seconden de achterstand voor Bart Arnouts. Ik weiger Albert voorlopig af te schrijven. Vooral omdat ik de indruk heb dat hij zichzelf weer een klein beetje terugvindt. 7 seconden ligt hij achter. Is dit weer het moment van Nijs? Hij pakt over. Ja, hij is er. Hij pakt over. Het zou wel eens kunnen dat hij gevoeld heeft dat Albert op deze manier gaat terugkomen en dat hij die wil terugwijzen. Kwestie van dat groepje vooraan dun genoeg te houden. Even omkijken, checken of dat ook het geval is. Mouret hangt er nog aan. Het begint ook de moment te worden natuurlijk. Mouret die vorige zondag won in Saint-Jean-de-Mont. Tegen alle andere Fransen. Tegen Nicolas Bazin en Chanel die allang in achterdrummend geweld gebleven is. Neus nog altijd bij de zaak. Hij gisteren niet gekost. En dan weer die overgang. En dan maar hopen dat die voetjes dat houden op die balken. Hè? Want als je daar met je scheenbeen tegen kletst, vraag het aan Simonek. Hij is zeer populair, Pauwels. Dat hebben we ook nog eens op het podium ondervonden na de cross. De druivencross, de Vlaamse druivencross in Overijse. Waar hij een applaus kreeg zo groot als dat van Nijs. Opletten, Nijs is aan het versnellen. Zie de man snappen? Dus op zijn kousen. Op zijn kousen hè. Dus zeer, zeer traag in de modderpoel gedoken. Dus het exacte pad gekozen. En dan heel fors doorgeduwd. Mooi gedaan van Nijs. Ah, maar de kleine grootte van Kalmthout is sterk genoeg om toch nog eens vinnig terug te boksen. En zie maar, handjes vrij losjes bovenop het stuur. Nee. Ja, maar je ziet dat het de moeite is. Iets te ver. En bij Pauwels gaat dat beter. Daarnet waren ze met 4 in mekaars wiel, dus daar is voorlopig geen sprake meer van. Renat. Ja, het publiek rijkhalsend hangt het over de afsluiting, kijkend wie er aan de leiding ligt. Want de mensen weten het ook nog niet natuurlijk wie deze wedstrijd gaat winnen. Daar komen ze, luid aangemoedigd door de mensen die toch weer in grote getalen zijn komen opdagen. Wiel in wiel, de twee leiders, de twee tenoren van het moment. Nijs en Pauwels, gladjes door die bocht. Mouret, derde positie. Dan zien we Meuse en hier Albert. Albert die op 6 seconden hangt. Hij is nog niet uit het spel hoor. Nee. Albert kan nog een kans doen in de laatste ronde. Dan naar de materiaalzone. Moeilijke, gevaarlijke, verraderlijke strook. Slippertje Nijs, zonder probleem. Zo gaan ze de zone in. En de wereldbekerleider probeert met de moeder wanhoop terug te keren.
Ja, ja, maar toch komt hij op kousenvoeten haast, al is dat een verkeerde uitdrukking. Dus vooral met veel overgave en karakter komt hij weer wat dichterbij. Ja. Kijk, zeer behoedzaam. Dat moet straks in de slotronde met meer risico, ja, als je daar weg wil rijden. Dat gaat nog wel worden. Hè. Dus voor Albert moet hij moet zijn finale nu rijden. En dan heeft hij nog één keer de kans om aan te sluiten en dan daar iets mee doen. Hier, naar de kop springen. Uitgaan van deze bocht. Eén keer slippen. En dan gaan we eens even kijken. Ik dacht dat hij wat verderop ook nog een keer die ging slippen. Opgelet ook voor een sprint, hè, want er ligt steeds meer sneeuw hier. Nu zit Nijs weer in de binarie natuurlijk, dus hij moet het tempo gaan onderhouden. Hij moet ook nog eens eerst in het bos gaan komen. Dus hij moet heel die laatste ronde voor zijn rekening proberen te nemen. Want dat is toch wel de uitgangspositie om eigenlijk aanspraak te maken. Dus op de overwinning, laatste op kop ronde beginnen. Laatste ronde. Nijs, Pauwels, Meesmoeren. Dan Albert op 6 luttele seconden. Arnouts, dat zal plaats 6 worden, want achter hem de grote leegte. Wie durft Nijs voorbij? Wie doet dat zoals Šimunek gisteren? Heel fraai binnenkant bocht. Nu duwt hem op zijn trappers. Om te letten dat Meeuwse dat doet. Ja, ja, dat wordt niet meer afgegeven. Voorlopig, voorlopig. Maar ze zijn er weer, de ijsmannen van Gieten. Meeuwse is opgeschoven. Meeuwse die mede door andermaal materiaal, weet je nog, die vliegende pedaal van Nijs in Gieten, won. Opletten nu. Steeds behoedzamer. Ja, ja. Wordt alsmaar gladder. En begin al maar na te denken hier om van uw fiets te springen. Want ze glippen binnendoor zonder dat je het weet. Anticiperen. En de hoekjes klein maken. Ook hier nu doorsnijden. En richting Vermeijeren, dus het gas helemaal open. Is een klein beetje in slaap wieg. Is het dat? Het is nog een gevaarlijk punt dat er nu aankomt. Hè? Het Vermeijerenplein, daar is ruimte om voorbij te rijden. De kunst van een wiegeliedje te zingen in de laatste ronde. Ja, met andere woorden, ze een klein beetje het kopje te laten hangen. Ja, ja, gelijk Nijs nu doet. Hè? Dus zo achteruit kijken, recht in de ogen van Tom Meeuwse. Rustig blijven, jongen. Ik heb u in de gaten. Ik hou u onder controle. Durft hij komen, Meeuwse? En af en toe, daar waar het moet, een tussenversnelling plaatsen om toch maar weer als eerste het laantje te pakken. Opletten voor de trap. Het zal drummen worden op de trap. Hoho, hij heeft alles onder controle. Hè. Dus iedere keer op een gevaarlijk punt achteruit loeren. Zouden ze aanstalten maken om te komen, zou hij gas gaan bijgeven. Ongetwijfeld, deze Sven Nijs. Drummen op de trap. Recht blijven in de afdaling. Vorig jaar, in de laatste ronde, was hij alleen en toen viel hij. Meeuwse aan het wiel. Pauwels als derde man. Mouret nog altijd niet afschrijven. Ja, Pauwels zou er voorbij moeten, voorbij Meeuwse. Bij Albert is het nu wel over. Ook al wil die ook wel daar zitten natuurlijk in die tweede plaats. En toch uitkijken naar die vettige waterput. Hè. Daar is het al eens een keer gelukt voor Nijs om daar straks een ronde voorheen weg te rijden. Dus hij gaat het daar absoluut nog eens een keer proberen. Daar kan het, als je daar de binnenkant van de bocht pakt. Ja, daar is het niet zo ver meer. Dus ze rijden daar voor de eerste keer. Daar zijn ze dus de eerste keer materiaalpost al voorbij. Dus dan zitten ze eigenlijk in volle finale. Het komt er dus op aan om overal op elke kritieke strook de bovenhand te houden. En die eerste plaats niet meer af te staan. Dus moeten die twee jongens van Telenet Fidea daar wat gaan op verzinnen. Hè? Die moeten toch proberen een gaatje te vinden. Hier en daar wat prutsen op zijn Šimunek binnendoor glippen. En Nijs met al zijn vaardigheid, zoveel ervaring, die wil ze dat beletten. Hier gaat hij het gas opdraaien. Zeker niet de beste Nijs die we ooit gezien hebben. Verre van. Maar is natuurlijk o zo link geworden. Hè? Het is Jan Dorian Mario de Klerk geworden. Daar zeg je iets. Wie had dat ooit gedacht? Het was onbespreekbaar. Even voetje los, Meeuwse. Renaat. Laatste keer materiaalzone aan deze zijde. En dan zien we dat er niemand in de top 4 gaat wisselen. Ze draaien hier voor onze neus. Behoedzaam. Het achterwiel slipt weg. Maar Nijs blijft overeind. Dat doen ook de drie anderen. Mouret, tong uit de mond. Maar hij hangt er wel degelijk nog aan. Gevaarlijke kerel. Daar komt Albert. En dat is op een seconde of 12. Zeker. Geen van deze vier won dit seizoen al een wereldbekercross. En dat wil je toch wel eens een keertje. Hè? Ieder keer weer in het seizoen. Er eentje binnenhalen, zeker in je eigen speeltuin. Dat is wat Nijs denkt, maar Meeuwse die wil dat ook graag. Hè? Dat zou super zijn. Oelalala. Dan zou de glorie groot zijn. En wat dan van Pauwels zeggen? Die als lokaal matador hier door het veld raast. Renaat. Ja, Nijs keek achterom en zag Meeuwse in zijn wiel zitten en monsterde de tegenstand even. En wacht nu, kijk de kat uit de boom. Hij moet een spiegeltje zetten op zijn stuur. Dan moet hij niet achteruit kijken.
Pauwels gaf op. Wat doet mensen? Die moeten hem in principe voorbij laten. Dat is moeten. Niet gebeurd. Mogen. Niet gebeurd. Weer een lichte versnelling van Nijs. Blijft het commando voeren. Het is zeer behoedzaam, hè, Paul? Ja. Dus maar hij heeft alles onder controle voorlopig. Nijs, dus maar je weet maar nooit. Hè. Dus met een Pauwels in het wiel is het nog vertrouwbaar. Dus maar met die kerel dat er nu in zit met Meeuwsen, weet je maar nooit. Hè. Dus hier pakt hem zijn tijd. Hij zit nu al in het pedaal. Meeuwsen, broekje 22. Nijs. Een kanjer van 34, Pauwels 26. Nu is loeren, de situatie bekijken. En nu gas geven. Ja, gas geven. En Meeuwsen heeft nog over. Zijn ijs na gieten. Ik zat op zijn wiel. Zonder die vliegende pedaal zou ik hem wel geklopt hebben. Wat moet je hier doen om te winnen? Ervan wegrijden. Maar je moet kunnen. Als je er niet van wegrijdt, moet je op je sprint rekenen. Moet je op kop beginnen of moet je uit het wiel komen? Alles kan hier. Dus ik denk niet dat je echt moet gaan speculeren op die sprint. Er komt nog zoveel eigenlijk mogelijkheden om die 5 meters te pakken. En dat is blijkbaar genoeg hier om te winnen. Ik denk niet dat de staat van de ondergrond nog veel kunst en vliegwerk toelaat. Nee, dat het in eerste plaats recht blijven is nu. Ja. Zie je, als je omkijkt, dan kun je jezelf in het sop draaien. Hè? Renaat. Laatste keer tussen de bomen. De laatste bomen van het bos. En Nijs die daar een risicootje nam. Maar dat is dan zonder veel voordeel in deze zone. En nu door het volle pot in die bocht had. En dan heeft hij een kleine lengte te pakken. En kijk naar de verbeterheid van Meeuwsen. Maar hij blijft er nog altijd aan hangen. Mouret moet daar een lengte laten. En die zal wellicht een tikkeltje tekort komen nu. Ze zitten nu wel in de post. Dus er is nog maar een paar meters in het veld af te werken. En Nijs moet het dan maar gaan klaren in deze bocht. Voilà, dames en heren. Nog een drietal bochten. Dit is de eerste. Ginder nog de tweede en dan bij het uitgaan nog eens een lang stukje. En nu maar hopend voor Meeuwsen dat hij op dat wiel kan komen. Meeuwsen uit Essen inderdaad op het wiel. Paulus ook nog altijd bij de zaak. En dan die sprint van ver aantrekken. En Meeuwsen ziet hij daar nog altijd goed. Kan hij nog uit het wiel van Nijs komen? Opletten. Komt nog een bocht natuurlijk. Er moet inderdaad nog een bocht genomen worden. En hier nu goed aanzetten, vooral recht blijven. Nijs die goed uit de bocht komt, goed optrekt. Zich weer gaat breed maken. Meeuwsen die erover komt. Meeuwsen die wil over Nijs. En Meeuwsen die gaat winnen. Ja. Meeuwsen wint voor Nijs en Paulus. En Mouret, die derde, is Tom Meeuwsen. Het broekje uit Essen wint in het dorpje naast dat van hem. Amai. 1 Meeuwsen, 2 Nijs, 3 Pauwels. Meeuwsen is met de klap een grote jongen. Dat denk ik wel. Een wereldbeker gaan koers komen winnen. Amai. En Nijs trok daar waar Albert nu is een monsterversnelling in gang. Maar het was niet echt genoeg om Meeuwsen zat zo mooi, zo kort in dat wiel. Hij komt eruit op het juiste moment. Albert is 5. 30 seconden. Behoudt daardoor nog wel de leiderspositie. Bij gebrek aan Stiba. En hier is nu Arnouds. 6e op 39 seconden. Dan komt daar Bart Welles. 7e plaats. Op 50 seconden. Met in zijn gezelschap Simonek en Dieter van Toernout. 7, 8 en 9 zijn binnen. Hier moet Zlamalik komen op een goede 10e plaats. Dan Walsleben op een 11e plaats. Ik denk dat Chanel eraan komt op een 12e plaats. En Peters, 13e. Dan komt hier Heulen. En dan nog een sprintje van de Knecht alweer met Frans Hooy. Zo komen ze hier binnengelopen. En nummer 28 is Wildhaber. De man die zo voortvarend een keer ging in Igor in de eerste ronde. Tom Meeuwsen wint na gieten ook in Kalmthout. Ja, en dat is nog andere kijk natuurlijk. Hè. Hier komen winnen, wereldbekerkoers, eigen volk. Wat een timing. Wel met een kleinere versnelling. Zie je dat? Ja. Kleinere versnelling, ja, en zo had je het. Nijs had een hele grote molen staan. Kwam dus net niet snel genoeg door die bocht. En heeft daardoor wat aan snelheid moeten prijsgeven. Ja, dus die voorlaatste bocht, die bocht na de materiaalpost, daar had hij waarschijnlijk nog iets willen proberen. Maar dat lukte dan weer echt niet. Dus dat is ook heel gevaarlijk natuurlijk. Zo lang, zo dicht bij de aankomst nog iets proberen. 3 Belgen op het podium. 1 Meeuwsen, 2 Nijs, 3 Pauwels. Dan Mouret, 5 Albert, 6 Arnouds, 7 Welles, 8 Simonek, 9 Dieter van Toernout en 10 Martin Zlamalik. Maar dat is al op een minuut
minuut en 3. Dat is het verdikt. Dan verder Walsleben, Chanel, Peters, Huile, de Knecht, Franzooi, Wildhaber, Van IJzendoorn, Van Tornhout en Michel Wenders. Als 20ste. Ook nog een jonge kerel. Maar wel op 1,56 van Meuse. Die probeerde vorig jaar af en toe dicht bij Meuse te blijven in de beloftecrossen. Er is een kerel opgestaan voor de tweede keer dit seizoen. Met heel veel klasse. Met heel veel natuurlijke aanleg. En mogen we nu wel stellen, met heel veel inhoud. Ongetwijfeld. En schrijf maar op, hij is de toekomst bij Telenet. Tom Meeuws. En hier toch al op deze ondergrond met een dikke stip zijn kandidatuur aan het zetten voor het WK. Dan zul je zeggen, ja, maar dat is nog een maand verderop. Maar opgelet, hè. Alles telt nu, hè.